Bij een vluchtpartij bij het uitstappensneun in Tjemerum is mijn riemenslijn en de water stien trog eruit van de bus gooid. Een famke kreeg een glas in de vinger. Vervierder Connection had zien nocht van alle geweld en vernielerij. We zijn het gewoon een beetje zat. De agressie wordt steeds erger op dit soort bussen. En dan heb ik het niet alleen over wat afgelopen weekend gebeurd is. Maar ja, in de afgelopen tijd de vernielingen die plaats heeft gevonden. Stenen van buitenaf op de ramen gooien als de bus wegrijdt. Interieurvernielingen, baldadigheid, alcohol. Ja, eigenlijk te veel om op te noemen. Jetse Hoekstra van de Dance Factory in Belsum kan de houding van Connection wel begrijpen. Dat is een logisch gevolg. Het weekend is geëscaleerd in Tjemerum. En het is nu een onderzoek, dus zolang de resultaten nog niet helemaal bekend zijn, gaat het voorlopig niet reden op Tjemerum. En wat vind je daarvan? Ja goed, ik snap dat wel. Ik bedoel, je moet wel een veilige bus garanderen kennen. Er worden al verskate maatregels na. Er is extra beveiliging op die bus komen. Er gaan ik kwartiers eventueel als er excess verwacht worden, gaan mooi op die bus van uw kant. En misschien die overlast veroorzaken, die gaan wij een horecaverbod opleggen. Er zijn nu al 3 jongens uit Tjemerum die zo'n horecaverbod hebben. Het lijkt het haast wel dat de jeugd in dat dorp net doogt. Ik denk wel dat we hier in Tjemerum de namen hebben. En dat we hier in Tjemerum ook altijd de zwarte pita's pielen krijgen. In wezen gaat het maar om een paar jongeren. Ja, het ben maar een peer. In het algemeen kan ik net zeggen dat ze meer een film ben. Alleen ja, er zijn een aantal jongeren die ja, ze zijn wel heel hecht met elkaar. Hè? En ze komen al voor elkaar op. Dus als er wat is, dan bemoeien ze zich er ook al op. En dat heb ik wel vaker met de jongens praten. Dat is dan ook weer een nadeel. Hè? Je wil als groep dan ook vooruit jongen. Ja. En dat is waarschijnlijk de sneeuwtje het weer van toepassing geweest. In de 3 discobussen die het nog wel rijden, wordt ook alle weekend van alles vernield. Dus keer rijdt in het 10.000 euro's in het jaar. Na weken praten horeca, gemeente en politie met Connection. Dan wordt duidelijk of de oren discobussen ook ophouden of net.